Goedenavond, het is vandaag zaterdag 24 augustus en hier in de Vloenenzaal hield de Venloos Vastelovensgezelschap Jokes een vuurselectie. En het vult altijd een beetje maf als je dat zo stijs. Dat is de laatste badlakens net in de wastrommel gegooid. De kokosolie staat er nog net niet in een kistje. Iedereen zit nog een beetje in de zomer en we zitten in de opmol om de Vastelovend. Die tijd gaat terug naar maandje 1976. En er was ook een jaar dat voor de allereerste keer Wim en Peter Jansen samen gingen zingen en een liedje schreven. En die wil ik hier naar voren hebben, want dat is 44 jaar geleden. Kom even naar voren toe. Kom naar voren. Wanneer was het eerste liedje? Dat was in Blierik in 1975 hebben we dat gemaakt. Ik kwam hem een keer tegen, hè. Hoe was het ook alweer? Augustus 75, na een wedstrijd van VVV. Oh ja, ja, Bij, ja. De Piep. De Piep. Het café De Piep, ja. En dan vroeg ik heb er wel zin in een vastenavondliedje. Ja, te maken, kom op, doen we. Maar jij weet door zelf niet de bühne op, hè? Want, nee, dat zit er niet in. Dus hebben we in de groep Camereux hebben we allemaal de bühne onderwijs. Ja, met 7 man stonden en toen dorsten we wel. Met 7 man op de bühne. Ja, dat ging goed. Wat vind je zelf, wat was het leukste liedje wat je ooit geschreven, bedacht, gezongen hebt? Dat is moeilijk, want eigenlijk is altijd het laatste het leukste. Ja, dat is gewoon zo. Als ze schreef, want we schreven zelf, hè. Dus het laatste wat ze maakte is het dikste bij. Maar als ik nog echt iemand moet nemen, dan is het toch... Ja, 4 kleine woordjes vond ik wel heel erg leuk. Dat was wel leuk, joh. Dat was een welske, maar... Ja, is 40 geworden in Blierik, maar dat vond ik wel heel erg leuk. Ja, dat was wel leuk. Maar ik denk toch dat soort gans goed in elkaar. Ja, precies. Daar zag ik het meeste succes mee. Ja. Een van de grootste hits natuurlijk, dat dan. Iedereen zingt dat mee natuurlijk. Afgelopen, we zien dit jaar, doen we mee, bij wijze van uitzondering. Oh, tenminste zelf zingen. Ja, maken wel. Maken gaat altijd door. Ja. Maar zingen zelf, dat doen we niet meer. We hebben dit nou als uitzondering gedaan, omdat het 4 keer 11 was. Eigenlijk voor onszelf om te vieren, maar ja, dat wordt dus iets meer als zelf. Ja, want zingen, dat is toch een hoop energie. En dat neemt toch af, hè. Nog veel succes met componeren in dit geval en tekstschrijven, denk ik. En we zien ons sowieso voor jou weer. En dit jaar denk ik ook nog wel. Die ook al 44 jaar zijn stempel druk op het Venloos Vastelovenslied en wie het erboeten. Dus een man die ieder jaar weer zijn liedjes instuurt. De afgelopen jaren, de afgelopen decennia met heel veel succes. Soms ook was het een liedje het niet. Maar heel druk was het wel, dus neem eens minder als Wim Roeven. Op dit jaar, voor het 44ste jaar, zijn liedjes is ingestuurd. Met een boesbloemen is er nog een toekomst. 4 liedjes die je met vastelovend kind zingen, dat vergt een hele hoop werk. En dat duidt ze niet in een week. Dan beginnen we vroeg bij Jokes. Mark, wie vroeg beginnen we? In het voorjaar gaat online de pagina open waar de mensen zich kunnen aanmelden. En lopende de maanden druppelen dan de liedjes binnen met het hoogtepunt net voor de sluiting. En dan gaan we administratief alles verwerken. Krijgen de mensen berichten dat ze mee mogen doen aan de vuurselectie. En uiteindelijk komen we dan bij deze avond uit waar we nu geëindigd zien. Vanavond hebben een 50-tal mensen hier een liedje mogen brengen. Enkele een dubbel liedje, die hebben 2 keer of zelfs 3 keer meegedaan. Maar we hebben gewoon dit jaar weer een enorme stap gemaakt met nieuwe mensen. Met mensen die jaren geleden op de bühne hebben gestaan, die toch weer hebben gedacht... We gaan weer een keer op Jokes bühne meedoen, proberen mee te doen... om zo dadelijk in september bij de live-uitzending op de bühne te mogen staan. Het is al, en er zien ieder jaar eigenlijk komen er steeds meer nieuwe mensen bij. Ik geloof zelfs dat vanavond zien er een hele hoop mensen die dus vanavond de eerste keer mee hebben gedaan, die zien door naar de finale. Ja, wie gaaf is dat? Dat ze gewoon als jong meisje een Teun van de Pas als voorbeeld te pakken. Met 2 liedjes mee moest doen en 2 keer op de liedjesavond dadelijk die liedje moest gaan doen. Super. En dat zegt ook wat van het heel erg hoge niveau wat hier vanavond was. Je hebt het net zelf een beetje kunnen zien. Dus we zien ons allemaal terug een liedjesavond
keertjesopjokers.nl. Dus op 28 september, liedjesavond. Keertjes kunt je nu al bestellen op www.jokers.nl.